Als je haar nou zou sjuggen, zou je net zeggen dat ze in haar heiland Spanje ooit bij de grootste artiesten daar in het achtergrondkoor zitten had. Nou ben het ze in Friesland, in Ljouwert, had Krek een cd maken met vrouwmuziek en ze werkt het ook nog met een DJ. Ik heb het door Denise Rivera. La noche llegó, la luna encendió su tímida luz. Toen ik hier kwam wonen heb ik echt mezelf, zeg ik altijd, als Denise Rivera of als Spaanse zangeres ontdekt. Ik zong in Spanje met bekende artiesten, maar altijd als achtergrondzangeres. Ik heb in Spanje met Enrique Iglesias gezongen en met Nacho Cano van Mecano en veel andere namen die ik kan noemen, maar jullie kennen ze toch niet. Ja, dat was heel leuk om te doen, maar het was echt achtergrondzangereswerk. En ik presenteerde ook, ik was tv-presentatrice, dus ik combineerde die twee werelden. Ik heb altijd twee werelden gedaan. Denise Rivera combineert nog twee dingen. Ze had een nieuwe cd met vrouwmuziek in Spaans uit. Maar daarnaast docht ze ook nog voor skaterprojecten met DJ's en housemuziek. Ja, het is een heel andere sfeer als ik Spaans zing. En dat is echt ook echt mijn diepste moedertaal, zeg maar. En dan kan ik dat temperament uiten en met dat mooie akoestische band, muziek, Spaanse flamenco-gitaren, daar kan ik me helemaal ook induiken. En dat vind ik prachtig. Dat is echt meer theatermuziek, zeg maar, artistiek. En met de house dance trance, dan kan je echt zo kick op het podium staan voor duizenden mensen en echt feest maken. En ik vind ze allebei veel te leuk. Ik zou het niet willen kiezen. Ik heb deze week 3 radio-interviews in Brabant, in België, in Rotterdam en in Groningen. En dus ik maak zo'n landelijke toertje naar alle radiostations. En ja, ik stond deze week in de Nieuwe Revue, dus dat was ook wel leuk om voor landelijke promotie over de nieuwe single. En ja, verder wordt het gewoon verkocht. Ik heb optredens hier en daar, dus ik ben heel optimistisch en ik vind het heerlijk om te delen. Om mijn muziek te delen met mensen die het ook waarderen. Het is inderdaad wereldmuziek, rustig, akoestisch, Spaanstalig muziek. Dus mensen die het leuk vinden, die weten me hopelijk te vinden. Naast het jongen spreekt Denise Rivera ook al je dingen in als professionele stem. Zij is ook de stem van Maxima op de TomTom. En al rond de Koninginnedij wie ze ook nog in het Nijs, omdat ze mee de Koninginnen doen ze. Ja, de cd was net uit en ik kreeg de kans om voor de koningin te zingen in Makkum. En tijdens het optreden sprong ik van het podium af en ik liep naar de koningin toe. En voordat ik wist, was ik met haar aan het dansen. Dus dat was heel interessant nieuws voor Nederland, voor de koningin en voor mij. Dus voordat ik wist, werd ik uitgenodigd ook voor De Wereld Draait Door, onder andere, om de cd te presenteren. En over mijn verhaal, over mijn dansje met de koningin kwijt. En het was een super ervaring en vanaf dat moment inderdaad kwamen er veel meer de interviews. Ik ben naar Hans Schiffers Radio 2 geweest en ja, heel veel leuke dingen meegemaakt vorig jaar. Dus voor de zomer past heerlijk met dat lekker weer buiten, sneeuw en motregen. Oh, maar ik wil jullie iets anders laten horen. Wacht even. Loop even mee. Nou, en na een hele drukke dag van opnames en studio en heel veel lawaai in mijn hoofd wil ik eigenlijk rustig muziek. Nog rustiger dan mijn eigen muziek. En dan draai ik dit. That is the sound of inevitability. Ik kan zo lekker ontspannen met dit muziek. Echt. Oh, heerlijk. Geintje hoor.